Enigszins verward liepen de docenten en leerlingen van het Draailand College dinsdagmiddag het hoofdveld van SV Venray op. Tot op dat moment had nog niemand enig idee wat er zou gaan gebeuren. Het voetbalveld was als verzamelplaats gekozen voor een brandoefening en dat verhaal werd mede versterkt door de aanwezigheid van wijkagent Frans Kouwmans. De verwarring werd pas echt compleet toen het echtpaar John en Marianne Raadschelders ten tonele verscheen. Ja, luister, ik sta 40 jaar in het onderwijs en John die neemt afscheid. En toen dachten we doen iets leuks voor de leerlingen, want meestal is het een receptie. En daar hadden we niet zo'n zin in. En toen zeiden we, weet je wat, we bouwen een feestje voor alle leerlingen, want wij hebben altijd les gegeven aan leerlingen. En daarom wilden we voor hun iets terug doen, vandaar. Want eigenlijk stond er een brandoefening op het programma. Ja, precies. Kijk, ik moest het natuurlijk wel aankleden. Ik hou altijd van een stuntje. Toen ik op de middelbare school zelf zat, heb ik ook een keer als voorzitter van de leerlingenraad de hele school platgelegd. En ik dacht, zo moet ik ook eindigen. Dus we hebben samen erover gehad, hoe kunnen wij nou een feestje met de kinderen bouwen? Want daarvoor zitten wij in het onderwijs. Nou, hoe krijgen we het gemotiveerd? Iedereen op het verkeerde been. Ik heb schoolduik gemaakt, je hebt nog nooit een brandoefening gedaan. Dus het is super functioneel. Alle gebouwen. En dan brengen we iedereen op het verkeerde been. En dan bouwen we een feestje en dat is ons afscheid. Dat doen we voor de leerlingen. We zijn er voor de leerlingen en dat is onze, ja, dat doen we alles voor. Ja, dat was ook de bedoeling. Gewoon even 2 uur. Ik vind het ook super dat de schoolleiding dat goed heeft gevonden. Dat we 2 uur gewoon de hele school plat hebben kunnen leggen. En dat we dan daar echt, dat ze overal mee hebben gespeeld. Vooral de mensen van de BHV, die eigenlijk allemaal nog van niks wisten tot vandaag. En die er ontzettend goed op in hebben gespeeld. Dat vind ik hartstikke super. Allebei zijn ze docent lichamelijke opvoeding op het voormalig Jeruzalem geweest. De laatste vele jaren stonden ze vooral als docent aardrijkskunde en lerares Engels voor de klas. Een lange schoolperiode dus met zeer bijzondere ervaringen. Nou, we hebben 2 bijzondere ervaringen. Wij gaven eerst samen les op Jeruzalem, daar we elkaar leren kennen. Dat is van vriendschap naar liefde gegaan, we zijn met elkaar getrouwd. En we waren allebei vol van sport, maar ook lesgeven vonden we leuk en ja, veel dingen gemeenschappelijk. Dus dat was eigenlijk moment 1. En het meest leuke wat we iedere keer merken op school maken, dat is eigenlijk iedere dag de glimlach van de leerlingen als wij gewoon door de gang lopen. En dat je gewoon merkt van hé, we hebben een band met de kinderen. En dat merk je in de les ook. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde. Eigenlijk hetzelfde. Dat ik hem ontmoet heb op Jeruzalem, dat was voor mij de meest bijzondere ervaring. Ja, misschien half met school te maken, maar ook privé. Als de rook is weggetrokken, hangt John zijn boekentas aan de wilgen. Marianne, die haar 40-jarige jubileum viert, wil van stoppen nog helemaal niets weten. Ik heb mijn eigen bedrijf als international event manager. En dat kan ik nou op een hoger putje brengen. Want ik heb altijd gezegd, ik heb een goede balans tussen mijn eigen bedrijf, international event manager, reis ik over de hele wereld. Maar ik kan niet zonder onderwijs, niet lesgeven. En dat houdt nou op. Dus ja, daar moet ik afscheid van nemen. En ik blijf over de hele wereld internationale grote evenementen opzetten. En dat is zo'n voldoening. Dat is net als bij de klas staan, een groep enthousiast krijgen, plezier in de les, plezier aan bewegen. Nou, en dat geeft me iedere dag energie, dus ik ben nog lang niet uitgeblust. Hij is echt een meester in mensen opnaaien. Maar dan ook alweer in de klas de rust weer terug kunnen krijgen. Dat is meestal het moeilijke. Je kunt wel mensen opnaaien, maar dan moet je wel weer zorgen dat ieder werkbare situatie is. En dat kan niet super. Ja. En wat ga jij nog doen? Ga jij nog door? Jazeker, jazeker. Ja. Geen twijfel. Het feestje op het sportpark ging nog even door op de beach van DJ Izzy en met de warmte van een vuurspuwact. John en Marianne zullen niet snel vergeten worden door de ruim 2000 aanwezige leerlingen en collega's van het Draailand College.